op de stofzuiger lag Geelbert. Hij grijnsde blij toen hij Brechtje zag. Brechtje zag dat Geelbert ergens op kauwde. Waar kauw jij op, Geelbertje? Zei ze. Geef eens hier. Geelbert opende zijn bek en Brechtje trok het fijn gekauwde ding tussen zijn tanden uit. Zij herkende het meteen. Het was een slipper van haar moeder. Maandag en dinsdag streden de kampioenen van 13 basisscholen om de titel Voorleeskampioen van Venray. En na een intensief juryberaad werd de winnaar bekend. En dat is Van de Perdepoel. Isis, proficiat. Dankjewel. Hey, hoe ging het? Ja, goed. Was je heel tevreden? Ja, heel tevreden. Hey, ja, hoe had je je voorbereid? Ik had met de klas nog een beetje geleerd en thuis nog de stukjes doorgenomen die ik een beetje moeilijk vond. Hey, en wat heb je voorgelezen? Van Sasa en dat ze een bijzondere ontdekking gedaan had dat ze met dieren kon praten. Hey, en nu ben je de beste voorleeskampioen van Venray. Ben je er al heel trots op? Ja, heel trots. Hey, en had je het ook verwacht of was het een verrassing? Dat is een verrassing, ja. Ik had het niet verwacht. Doe je veel thuis ook in lezen? Ja, als ik naar bed ga en dan mag ik nog een beetje lezen en dan doe ik meestal de dingen doornemen die ik echt leuk vond van de boeken. En wat voor boeken lees je dan? Heel veel grappige boeken en avontuurlijke. Met deze wedstrijd wil Biblio nu laten zien dat lezen enorm belangrijk is. Lezen is natuurlijk heel erg belangrijk voor de taalontwikkeling, dat weten we allemaal. Maar ook voor jouw emotionele ontwikkeling is het heel belangrijk. De fantasie, je wereld verbreden, ja, noem maar op. En het is natuurlijk ook heel veel plezier. Perfect Peter hield het niet lang meer uit. Hij greep zijn bord vast en keek naar Hendrik. Toen gooide hij spaghetti naar hem toe. Hendrik bukte. Splash! Mama kreeg een voorbeeld spaghetti in haar gezicht. Langs haar nek droog tomatensaus. En ook overal nieuwe roze vallen hier. Peter! Schreeuwden mama en papa. Ja, hij staat jongen! Gilde mama. Meteen naar de kamer! Gilde papa. Mama kreeg die spaghetti van haar gezicht. Ze zag er grappig uit. Hendrik probeerde niet te lachen. Hij kneep zijn lippen op elkaar. Voor de jury was het een moeilijke taak om de 6 kampioenen terug te brengen tot slechts 1 winnaar. Nou, die hebben verschillende punten. Er zijn spelregels, maar met name gaat het over hoe kun je het publiek boeien. Hoe kun je met jouw verhaal aandacht krijgen van het publiek. Ja, de kwaliteit is wel ieder jaar verbazingwekkend. Wij zeiden net al tegen elkaar blij dat wij geen jury zijn. Want het is natuurlijk heel erg moeilijk. Want ze zitten heel dicht tegen elkaar aan. De ene is daar beter in dan de andere. Is daar weer op een ander terrein beter. In de tweede ronde dinsdag werd Brent Burger van basisschool De Bongerd als winnaar gekozen. Isis en Brent kunnen zich nu gaan voorbereiden op de regionale finale die 21 maart in de Schouwburg gehouden wordt. Ja, en nu ga je naar de volgende ronde. Hoe ga je daarop voorbereiden? Ook nog een beetje met de klas leren en thuis ook nog. Gewoon hetzelfde als wat ik hiervoor deed. En zijn er dingen waar je van denkt, dat moet ik nog beter doen? Niet echt. Alleen een beetje nog rustiger aan de tijd nemen. En ga je nou een feestje vieren met je klasgenootjes? Weet ik niet. Ik denk het wel. Ik hoop het wel, tenminste dat het mag van de meester. Nieuwsgierig naar de schoolkampioenen uit de eerste ronde? Klik aan het eind van deze video door naar de speciale playlist om ze alle 6 te zien en te horen. 10, 10, zingt ze terwijl ze met een emmer vol graan naar het kippenhok loopt. 10, 10, 10 en het is weer op dierendag. Ook gefeliciteerd, roept ze terwijl ze het graan van strooit. De kippen vegen wat met hun tenen, brengen hun snavel tot vlak bij het graan en kijken daar genuffig op. Zelfs vandaag kakelen ze. Wat bedoel je met vandaag? vraagt ze. Van schrik laat haar emmer vallen. Ze praat als een kip. Het klinkt als tok, tok, tok. Het kleine mens gekrakels. Roept een dikke bruine kip. Een van de kippen steekt haar kop door het luik naar het buitenverblijf. Hé Hein, kom eens, kakelt ze. Even later wormt een mooie witte haan zich naar binnen. Dames, wat is dit voor drukte? vraagt hij. Zij verstaat ons en wij verstaan haar. De kippen kakelen opgewonden door elkaar. Ze durft geen